Zachtjes Ja. de paardenvoetjes. Trippel, trappel, trippel, trap. Het is het paard van Sinterklaasje. Stippen, stappen, stippen, stap. Schimmeltje draagt met gemak. Een skimmel die wordt nooit wit geboren. Bij de geboorte hebben ze altijd bezig zwart of bruin. Hoe ouder ze worden, hoe witter ze worden. En het is haast 5 december. Dat klopt. Maar deze moeten eerst nog in training. Dus dat duurt nog wel 7 tot 8 uur voordat deze kleer binnen voor Sinterklaas. En dan moeten ze nog slaggen. Zo, goed zo. Hè? Braaf. En mooi een beetje aaien. Ja, laat ze maar mooi kijken. Nou, dan pakken we van deze kant. Kom maar, Americo. Zo. Ja. Ja. Kom maar. Kom maar, Esla. Kom maar. Wat ben je aan het oefenen? Dat is er toch in geval? Ja, voor Sinterklaas hè, dan... Sinterklaas komt natuurlijk een heel soort bandje in. En in de stad. Ja, dan ben je natuurlijk alle dingen. Dus ze moeten wel een beetje bomproef wezen. En deze Sinterklaas hier, die wordt al een beetje ouder, die gaat haast mooi pensioen. Dus dan moeten we een nieuwe kleer stomen. Maar dit is al een heel bijzonder trainingskamp. Ja, maar dat mag je net verder vertellen, hè? Dat klopt. Zou je zien, staan er al meer witte hinders op stal. En dit is nog een hele jongen in. Want deze zet ik nog zwarte aan. Maar we beginnen er betiert mee. We beginnen ongeveer 2 uur van tevoren mee te trainen. Want ja, Sinterklaas moet natuurlijk wel een heel braaf hinder hebben. Die moet natuurlijk net een hinder hebben dat hij schrikt. Weet je waar? En let er maar even zien. Ja? En binnen er nou ook hinders die net door de training komen? Ja, die ben er ik wel. En die binnen wat wilder. Dus ja, dan kunnen we die net gebruiken. Maar deze doet het krees. Zeg, hij staat al mooi bij de vlaggen. En het Sinterklaas rekt naar wat hoe te sissen? Kijk, ze bij het Koninklijk Huis heb je een soort met oorkonde. Zo hebben wij dat met Sinterklaas hinders. Ja? Wij doen dit ook al jaren en jaren. Mijn paken ding het vroeger, mijn huid ding het. En nu maak ik het van. Dus ze kunnen als een soort van diploma halen uiteindelijk? Inderdaad. Ja? En wij keuren de hinders, als de hinders goed genoeg binnen, dan mag je naar het volgende traject. Maar wat ze nou doen, dat maakt ze haast net wel met Sinterklaas erbij. Nee, maar dat weet ik net. Maar als Sinterklaas klaar is, dan mag ze voor een ontspanning lekker even rollen en draven. En daarna, dan maakt ze weer mooi skin, zodat Sinterklaas de orendags weer fut kan.